Deze week gaan we het hebben over de bovenverdieping van het huis. Want ook daar is heel veel mogelijk op het gebied van slimme verlichting. Dus ik ben benieuwd wat Jeroen van Inner deze week voor tips voor ons heeft. Jeroen, we staan op de overloop en wat ik vaak meemaak als ik 's ochtends heel vroeg op moet staan, is het natuurlijk nog donker. Wil ik naar de badkamer lopen, de lichtknop vinden, nou gedoe. Heb jij daar een tip voor? Ja, want je kan natuurlijk gewoon het licht aanlaten de hele nacht, maar dat is niet zo energiezuinig en dat kan tegenwoordig veel slimmer. Als je slimme verlichting hebt geïnstalleerd, dan kun je er ook een sensor aan koppelen, een bewegingssensor. Die kun je ophangen op je overloop als je daar dan langs loopt. Pats, dan gaat het licht aan. Ja, kijk, dat is inderdaad handig, zo'n sensor. En ik denk niet alleen voor de overloop. Klopt. Op dezelfde manier kun je die sensor natuurlijk installeren in je keuken of in je garage. Buiten zelfs op je terras. Dus overal waar je die sensor installeert, je kiest in de app welke lampen er aan moeten gaan. Op het moment dat die sensor geactiveerd wordt, loopt er iemand voorbij, dan gaat het licht aan. Ja, superhandige oplossing. Dank je wel hiervoor.